Au, au, au. Moet ik het bij jou doen? Wat is dat? Deze daar. Het is vandaag maandag en we hebben een beetje een drukke ochtend achter de rug. Want we moesten Tano ineens naar zijn werk brengen. We hebben een beetje oneenigheid, noem je dat zo, netjes. Dus het was een heel awkward ritje. Want ik vind dus dat Tano laks is. Dat hij denkt dat alles toch wel gebeurt. En dat hij er maar vanuit gaat van, nou ja, mijn wijf regelt het toch wel. En hij vindt mij gewoon irritant, denk ik. Gewoon een kutwijf. In ieder geval, we staan nu voor het consultatiebureau. Want Noëlie heeft een afspraak vandaag hier in Diemen. Ik ben gek op Diemen. Ik wil echt super graag in Diemen wonen. Maar het is zo moeilijk om hier binnen te komen. Dus het was een zware week. Zoals je kan zien zit ik helemaal onder de uitslag. Dat heb ik dus één keer in de zoveel tijd heb ik een soort van hele rare uitbraak. Een vriendin van mij die doet healing en readings. En die heeft gezegd dat het komt door stress en door iets dat ik eet. Het was nog erger, hè? Het valt nu. Ik had het hier en hier heel erg. Ik zit helemaal onder. Een vriend van mij, ik noem geen naam, Angelito Moreno. DJ Angelito. Volgens mij is het DJ Angelito. In ieder geval, die zei tegen mij, je lijkt op een vanille rijst reep, zeg maar. Of crunch. Ken je crunch? Ik koop dat altijd bij de Texaco. Dan heb je zo die blauwe van vroeger. Dat is zo'n choco reep. En er zit dan zo van die rijstcrunch in. Zo spannend. Daar lijk ik dus op. Volgens Angelito. We gaan naar binnen. Kijken of alles goed is met mijn bebé. Nou, we gaan naar het consultatie. Zo, alles is goed met Noëlie. Dikke duim omhoog voor Noëlie. Dikke duim omhoog voor mijn gespikkelde gezicht. Ze groeit goed, ze eet goed en ze is super vrolijk. Ik heb echt iets goed gedaan in mijn leven, denk ik. Dat ik zo'n kind verdiend heb. Ik durf ook niet aan een tweede te beginnen. Omdat ik bang ben dat ik nu zeg maar een heel makkelijk, lief kind heb. En dat ik dan straks zo'n kleine draak krijg, weet je. Die niet doorslaapt en zo. Ik ga nu even boodschappen doen. Want ik moet een nieuw physiek maaltijd voorbereiden. Ik ben echt aan het klooien, jongen, deze week. Het is vandaag dinsdag en ik heb eigenlijk heel erg haast. Ik ga nu Noëlie wegbrengen naar Stef. En dan heb ik een afspraak. En nu moet ik echt snel racen, want anders kom ik weer te laat. Nee, ik kijk niet naar Teletubbies. Als je er 4 bent, kijk je niet meer naar Teletubbies. Er is zeggen even klas. Teletubbies kinderachtig. Vind jij Teletubbies ook kinderachtig? Ja. En wat kijk je nu dan? Ik kijk nu mensen dienen. Kijk, ik kijk nu dit. Dikke mensen die zwemmen. Jawel, dit is een dikke man die aan het zwemmen is. Zie je? Lekker naar huis toe. Het was een lange dag. Moeten we straks ook nog Tano ophalen. Oh, het is trouwens weer goed. Tussen mij en Tano. Nu heb ik ook helemaal dat ik de hele tijd denk, oh, hij is echt knap. En hij is echt lief. En hij is echt een goede vader. En ja, het is een beetje borderline is zo. Gisteren was ik nog boos. En hij op mij. En nu zijn we de hele tijd zo, okay, love you. Mama. Dus ja. Keep on turning, turning, rock me, keep on burning. And we're rolling, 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 rolling on a river, rolling on a river. Keep on turning, turning. Give it to him, girl, give it. Jij bent echt Beyoncé, schatje. Jij bent Beyoncé. Dus Tano en ik hebben altijd een discussie over dat hij vindt dat ik niet charmant doe. Of sexy. Dus ik vraag me zeg maar af hoe je dat doet. Hoe ben je zeg maar ineens sexy? Dat is toch raar? Hoe moet ik dan... Tano vindt me echt een bouwvakker.
ik heb helemaal niet het idee dat ik een bouwvakker ben. Ik snap dat zeg maar niet. Dat, ik heb daar heel veel respect voor. Dat als stelletjes heel erg verliefd op elkaar zijn of zo, dat ze dan zo... aan elkaar zitten de hele tijd. Ik heb dat zeg maar niet echt. Terwijl ik wel heel gepassioneerd in deze relatie zit. Ik heb echt tips nodig. Moet ik dan ineens kruipen als een kat of zo? Of ineens? Ik vraag me af wat mijn sexy face is. Dat hij doorheeft dat het spannend is. Ik denk dat het na mijn zwangerschap gewoon verloren is gegaan. The sexiness is gone. Je bent zo gespierd. Nou, ik heb het geprobeerd hoor. Ik probeer smoor te doen, maar je wilt het niet. Je wilt het niet. Je wilt het niet accepteren. Ga nou niet mijn schuld. Je wilt het niet accepteren. Ga nou niet mijn schuld geven van je zogenaamde smoot. Oké, wacht even. Ik ga. Hou op! Is thirsty. Oh. Dit ik doe jij. Ik vind het sexy als je zo doet. Ja, lekker. Maar, wat ik me afvraag, hè? Het is meer dan de helft, hè? Nee, dit is de helft. Dit is meer dan de helft. Dit is niet meer dan de helft. Jij bent echt een raar kind. Nee, maar dit had ik dus al gedaan voordat ik ging wegen. Ik heb net gewogen. En ik ben 100 gram aangekomen. Ik moet er eigenlijk niet om lachen. Ik was al de hele dag chagrijnig, omdat ik dacht, ja, ik wil niet wegen. Want ik wist gewoon dat ik was aangekomen. Van ja. Ik heb er ook wel echt een potje van gemaakt. Echt een potje van gemaakt. Vandaag begint weer een nieuwe week. En ik ben helemaal gemotiveerd. Stef is 600 gram aangekomen. Het is echt zonde. Ik heb dus mijn doel van 4 kilo in de maand niet gehaald. Fat bitch. Coach Annette was niet blij met ons. Dat kan ik je wel vertellen. Omdat we onszelf gingen belonen met een patatje. Maar weet je wat het was? Ik ga geen excuses bedenken. Maar zaterdag had ik het zo druk. Ik had het sowieso druk deze week. Dus ik had het zo druk dat ik niet kon plannen. En toen dacht ik op een gegeven moment, ja, ik moet toch eten. En toen begon ik gewoon brood te eten. En toen had ik dus een misstap gemaakt. En toen dacht ik, ja, fuck it all. En toen begon ik gewoon ook nog kibbeling te eten. Brood, stokbrood. Dus... ik moet echt volgende week komen met veel afvallings, want... Yeah, you go girl! Mooi! Love you! Giordano. Zo'n lange plas. Mag ik toiletteren? Afknijp. Niet mijn negeren, Giordano. Ga je een hele maaltijd eten, Tano? Nee, dat niet. Wat dan? Gewoon iets kleins. Huh? Iets kleins. Iets kleins. Wat is dat? Deemtaart. Oh mijn god. Eet smakelijk, Tano. Dank je. Het is vrijdagavond en ik lig thuis op de bank. Ik zou eigenlijk uitgaan, maar Tano had ook plannen. En toen dacht ik, nou weet je, ga jij maar opoffering. Weet je wat het is? Ik vind het niet eens heel erg om thuis te zijn. Ook al is het best wel saai, want Noah die slaapt en Tano is weg. Maar wat ik vooral gewoon heel kut vind, is dat ik niet kan eten.
Weet je hoe fijn het is om thuis op de bank te liggen? Ik hou echt van mijn huis. En gewoon lekker te vreten. Liggen en vreten. Nu heb ik net vla gegeten. Optimaal. Optimaal vla. Wat heel goed te doen is. Maar ik wil niet goed te doen. Ik wil vieze repen. Dat wil ik. Het is echt boring as fuck. Maar wat ik vet leuk vind is dat ik krijg dus allemaal berichten van vrouwen die zeggen dat, oh, je bent echt een motivatie. En ik ga het ook doen. En dan denk ik, ja, weet je, eerlijk, ik moet ook niet zeuren. En ik moet dit gewoon doen, want straks voel ik me heel goed. En ik krijg ook al heel veel complimentjes over dat je het echt wel ziet. Dus dan moet ik het ook niet verpesten. Het zou wel lekker zijn om nu gewoon een zak chips weg te eten of zo. Ik heb zelfs net gewoon een beetje van Noalie de pap gehapt. Dan ben je echt fucking zielig. Stef had ook alweer voorgesteld om morgen bij Cannibal Royale te eten. En toen dacht ik, ja, dat gaan we doen. Maar ik ben net sterk geweest. En toen heb ik tegen haar gezegd, nee Stef, ik ga niet. Want ik ga niet cheaten. Echt fucking boring. Dus ik vind het zo grappig om Tano te pesten. Dus ik had hem net gebeld. En toen zei ik van, Stef had dus voorgesteld om volgend jaar samen op vakantie te gaan. Maar ik moest het natuurlijk even bespreken. Dus ik zei, ja, Stef belde om te vragen of we zin hadden om volgend weekend mee te gaan naar een parenclub. Ging je stoer van, huh? Huh? Ja, nou, ja, oké. Okay. Ja, nou ja. Nu denkt hij dat we gaan. Ik ga zo stuk. Noelle is trouwens bigisma. Want ze zit in de nieuwe eetstoel. Ja, in je nieuwe eetstoel, hè? Want je bent een grote meid, hè? In je fleurige pyjama. En Noelie denkt ook dat ze volwassen is. Ja hoor, jongens. Vreedzak. Ben je nu te kijken? Zeg tot volgende week. Tano is verlegen. Zeg even duim omhoog en abonneren. Abonneren. Stuur even een kusje. Doe eens even normaal, Sam. Haaf op. Zo. Nee, jongen. Doe. Peace. Oké, maar zeg even tot volgende week en abonneren. Tot volgende week en abonneren. Een beetje sjeu, daar, alsof je er zin in hebt. Tot volgende week en abonneren. Tot ziens. Je blijft bij mij, maar denk niet dat door mijn dingen, want daar is verleden tijd. En ik ga niet voor je liggen, ik ben de vies te mijn kijk. Ik ben niet met die dingen van je vriendinnen of zij.